Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er laptops komen voor alle scholen en docenten. Tenminste, dat heeft de minister van Onderwijs, Cultuur, Wetenschap en Sport, Sitré van Heijdorn, gisteren bekendgemaakt in het parlement. Volgens hem gaat het om noodzakelijke materialen en heeft zijn ministerie een plan opgesteld om digitalisering van ons onderwijssysteem te realiseren. Hij noemde digitalisering van het onderwijs niet langer een toekomstvisie. Het is een dringende prioriteit, aldus van Heijdorn. De operatie om alle scholen laptops te geven staat gepland voor februari 2025. En volgens Van Heijdorn heeft het erg lang geduurd en is er nu een situatie ontstaan dat op sommige scholen docenten uit eigen zak spullen kopen, zodat de leerlingen op computers kunnen werken. Dat is niet zoals het moet zijn. De overheid moet er zorg voor dragen en dat gaat nu gebeuren, aldus Van Heijdorn. Man vlucht weg na dodelijk ongeluk. Dat gebeurde gistermiddag op de Camina Andrew Jones. Er was een ongeluk waarbij in totaal 3 auto's waren betrokken. Een 31-jarige vrouw kwam om het leven toen ze uit een auto stapte en de weg wilde oversteken en op dat moment werd aangereden. Een van de mensen die betrokken was bij het ongeluk wist kort daarop weg te komen doordat hij in een auto stapte die langs kwam rijden. Dus die is nu spoorloos. De politie heeft de zaak helemaal in onderzoek. En het is natuurlijk zeer te betreuren dat iemand bij dit ongeluk is omgekomen. Het gaat om mevrouw Janidi Alberta Daal Costa de Jesus. En we wensen de familie heel veel sterkte. Manifestatie voor Lo Martinez. Vanmiddag vindt er een manifestatie plaats waarbij sympathisanten van de partij CEM, familie, vrienden van Lo Martinez kunnen laten zien dat ze het niet eens zijn met het feit dat hij vastzit. Hij zit in preventieve hechtenis op verdenking van smokkel van drugs en witwassen van geld. Vanuit het partijkantoor in Otrabanda wordt er van om 12 uur mensen verzameld. Om 1 uur komt er een karavaan naar de rechterlijke rechtsgebouw, ik moet het goed zeggen. Die gaan dan naar de Nieuwe Haven toe en daar zullen ze laten zien op een vreedzame wijze dat ze het niet eens zijn met de arrestatie van Lo Martinez. Brand op olieplatform, dat gebeurde gistermiddag op een olieplatform dat momenteel gelegen is in de Caracas Bay. Het gaat om Independencia 2. Er ontstond brand en op videobeelden is te zien dat er zware zwarte wolken uitkwamen van het boorplatform. Alle opvarenden moesten vertrekken. Uiteindelijk ging het om kortsluiting en kon het vuur door de mensen zelf worden geblust. Maar de brandweer was wel aanwezig en heeft de zaak in onderzoek. Toerist gewond bij scooterongeluk. Dat gebeurde gisteren op de Pater Eeuwensweg voor de deur van Correnden. Waarbij 2 scooters tegen elkaar aanreden en 1 ernstig gewond raakte. Die moest naar het ziekenhuis worden gebracht en werd in de polykliniek geholpen. Hoe het ongeluk precies heeft kunnen gebeuren, dat is nog niet duidelijk. Overlast van olie. Er zijn verschillende winkeliers bij Kaya Max Henriques, Hanshi Makaku, die boos zijn omdat onbekende olie van auto's, dus gebruikte olie, in een van de rooien gooien. Dat is onhygiënisch, het stinkt en het zorgt voor overlast. Ze hebben aangifte gedaan en hebben vermoedens om wie het gaat, maar ze weten het niet zeker. Maar willen wel aandacht voor de zaak en ze willen natuurlijk dat de overlast stopt. En dan gaan we tenslotte nog naar Bonaire, want daar wordt een town hall meeting georganiseerd voor Bonaire tegen klimaatverandering. Die town hall meeting vindt plaats op 18 december en daar kunnen bewoners van Bonaire gezamenlijk praten over klimaatverandering, maar vooral wat er tegen gedaan kan worden. Voor Bonaire zijn er verschillende dreigingen, zoals een stijgende zeespiegel, hevige regenval in korte tijd en langere periodes van droogte. Men wil gezamenlijk praten om te kijken hoe men hier tegen kan handelen. Er vindt ook een presentatie plaats van het werk van de klimaattafel. En mensen zijn welkom tussen 6 uur 's middags en 8 uur 's avonds bij Jong Bonaire. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2944.
5. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Fondation Prevention is al jarenlang bezig met onderzoek naar kanker om te voorkomen dat meer mensen het slachtoffer hiervan worden. Sinds 2019 tot nu is er 5 jaar lang onderzoek gedaan, ook naar dikke darmkanker. En daarvoor moeten mensen boven de 50 ontlasting inleveren. Dat wordt gecontroleerd en daarna, als operatie nodig is, komt er vanuit Nederland meneer Michiel van Haastert. Hij is maag-, darm- en leverarts. Hij heeft 5 jaar lang dit onderzoek gedaan en vooral de operaties uitgevoerd. Afgelopen week was de laatste werkweek voor hem, want nu wordt het overgenomen door doktoren van het CMC. En dat is ook goed, zegt Van Haastert. We spraken afgelopen vrijdag met hem en hij legde uit wat hij precies doet. Wat ik hier vooral doe is dus kopiëren, dus de onderzoeken doen naar aanleiding van de positieve test. En dan kijken wat er dus in de darmen gevonden wordt, polypen weghalen, mensen eventueel met kanker doorsturen. En dat doe ik nu inmiddels, heb ik bijna 5 jaar gedaan hier op het eiland. En dan, u komt echt voor als er iets mis is, hè? Dus als er al uit onderzoek blijkt dat er nader onderzoek gedaan moet worden. Ja, dit is de basis van het bevolkingsonderzoek, dat is de poeptest. Ja. Dus dat is een niet-invasieve test, waarbij we dus gewoon, waar je niks anders doet dan even kijken of er bloed in de ontlasting zit. Zit er bloed in, dan volgt een coloscopie en dat zijn de onderzoeken die ik hier doe. En hoe gaat dat? Dat is een onderzoek waarbij je dus met een kijker via de anus de hele dikke darm gaat bekijken. Dat gebeurt in principe omdat het natuurlijk toch best een vervelend onderzoek is. Mensen zijn zenuwachtig. En dat gebeurt dan onder een roes. Dus niet onder narcose, maar onder een roes met een pijnstiller. En is het nou in wezen anders hier dan in Nederland? Of is de ziekte gewoon overal? Nee, het is, ik heb het 5 jaar geleden opgezet. Precies naar aanleiding van Nederland. Ja. Dus gewoon gekopieerd. En wij in Nederland hebben het weer gekopieerd uit Engeland. Ja. Dus en dat is een bewezen goede vorm van bevolkingsonderzoek. En ik heb altijd gedacht van ja, waarom zouden we... darmkanker komt op de Antillen ongeveer net zoveel voor als in Nederland. Dus de samenstelling van de bevolking is ietsje anders, maar omdat hier wat meer jonge mensen zijn en in Nederland wat meer oudere mensen zijn. Maar het voorkomen van de incidentie van darmkanker is ongeveer hetzelfde. Dus vandaar dat we even, dan laten we hetzelfde project hier neerzetten. En met het doel van dit project... goed is. Dat begrijp ik, want het doel van het project is natuurlijk om te zorgen dat mensen eerder erachter komen, hè, dat ze darmkanker hebben. Nou, er zijn eigenlijk twee primaire doelen. Allereerst het vroegtijdig opsporen van kanker. Maar het belangrijkste doel is wel misschien het verwijderen van polypen. Want in tegenstelling tot bijvoorbeeld het borstkankeronderzoek, waar je echt op zoek gaat naar kanker, gaan wij hier eigenlijk op zoek naar de goedaardige voorloper van darmkanker. En dat zijn polypen. Ja. En die willen we verwijderen. Oké, dat begrijp ik dus. Ja, dus dat zijn 2 zaken. En als die verwijderd wordt, zorgt dat er ook voor dat er niet later daar kanker door kan ontstaan. Precies, ja, dat er veel minder kan. En dat blijkt ook in Nederland, zien we de incidentie van darmkanker wel gedurende de afgelopen 10 jaar, want zo lang loopt het bevolkingsonderzoek daar. Dat zie je gewoon heel langzaam dalen. En uiteindelijk zien we dat dan ook in de cijfers terug op Curaçao? Dat zou je ook terug, maar het duurt eventjes voordat je dat terugziet. Want het is natuurlijk, een polyp heeft ongeveer 3 tot 15 jaar nodig om van goedaardig naar kwaadaardig te ontwikkelen. Dus je hebt een periode van ongeveer 10 jaar nodig om die
Verder legde Van Haastert uit dat het ook kostenbesparend is, dit onderzoek. Het is natuurlijk levensbesparend, maar het bespaart ook op kosten. Chemotherapie is heel duur. SVB gaat het vanaf 2025 betalen, omdat het ook belangrijk is voor de volksgezondheid en ook daadwerkelijk werkt. Volgens Van Haastert zou het onderzoek zo'n 15 tot 20 jaar lang moeten worden uitgevoerd. En hij benadrukt dat de eerste 5 jaar zijn gebeurd met private fondsen, mensen die dus geld hebben ingezameld. Hij kijkt terug op de afgelopen 5 jaar en hij zegt dat hij het met heel veel plezier heeft gedaan. Ik heb het nu bijna 5 jaar gedaan. Toevallig is deze week mijn laatste week. En dat is ook altijd een opzet geweest, want uiteindelijk is het natuurlijk een onderzoek van het eiland. Ja. En ik vind dan ook dat je niet continu mensen uit het buitenland in moet vliegen om deze onderzoeken te doen. Het eiland moet het zelf op kunnen lossen en dat kan ook. En er zijn mensen en dat die... wordt nu gedaan. Dat wordt nu gedaan, dus dit was uw laatste bezoek wat dit betreft. Ja, wat mij betreft is dit het laatste bezoek. Misschien dat ik in het voorjaar nog 1 keertje moet komen, maar dat is meer een organisatorisch punt. Maar in principe is dit de laatste keer. En nemen de maag-darm-leverartsen van het CMC gaan het overnemen. En daarna komt u alleen nog Zo als... hoort het ook. Ja, zo hoort het ook. En daarna komt u alleen nog maar als toerist terug naar Curaçao, neem ik aan. Kom ik als toerist. En natuurlijk even kijken, want ik heb het allemaal natuurlijk wel neergezet hier. En dat samen met Bob Pinedo. En, Ja. het is natuurlijk wel, ik ben natuurlijk wel, ja, het is een beetje een soort kindje geworden. Begrijp ik, ja. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want Colombiaanse autoriteiten hebben illegale goudmijnen opgeblazen en gaan er nog even mee door om het milieu te beschermen. Colombiaanse politieagenten en ingenieurs voeren de laatste fase uit momenteel van een grootschalige operatie om tunnels van illegale goudmijnen te ontmantelen en op te blazen. Dat gebeurt in moeilijk bereikbare gebieden van het Farallones National Park nabij Cali. Illegale mijnwerkers, gecontroleerd door gewapende groepen, profiteren al een halve eeuw van goudwinning in dit gebied. Hun activiteiten hebben echter een grote impact op het milieu en de samenleving. Zo sijpelt kwik inmiddels in waterwegen van de stad met meer dan 2 miljoen inwoners. En dat is heel gevaarlijk, vandaar het opblazen van deze goudmijnen. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Tot ziens. Dag.